Welcome, STIER mensen. This is de derde week van maart. Week begins from 23 tot en met 29. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en voor de terugkomst. Oké. Multiple opportunities is open. Als je bent op zoek naar huis. Ik zie het tower moment komt op waar negative forces, negative energies wordt uit je leven gegaan en jullie krijgen een nieuw start. In the center is de center van de week heeft mee te maken met zakenman. Zakenman, man 50 jaar en ouder, mannen, this is the energy. Deze week komt op en het laat je even zien instability. Dus voor jullie zakenman, there is instability. There is uncertainty over je zaak. Als je zaak gaat verder uit en dat komt door een deceptive fire sign vrouw. Deze vrouw have created some deceptiveness of jij samen met deze vrouw en het affect je zaak nou. And there is some uncertainty. Er is niet duidelijk wat gaat gebeuren met u en je zaak. En dat komt op voor jullie mannen 50 jaar en ouder. Nou, deze persoon is a fire sign person. En je gaat je wensen en dromen over deze persoon. En waarom is dat deze persoon iets deceptive gedaan? Is het een secretaris? However, deze persoon komt op in je leven en heeft iets mee te maken met de zaak. Dit kan een ex-vrouw dat je gaat even gescheiden van. Je wens dat je droom is in vervullen omdat je krijgt je wens. Je krijgt de win over deze persoon. Omdat je hebt je positief, je emotie is positief. Dat whatever deze persoon heeft gedaan, het komt een beetje boven water. En dat gaat create long-term stability voor jezelf. Omdat je geeft op dadelijk wat deze persoon heeft voor jou gedaan. En wat is precies gebeurd. Dus is so it says, deze persoon creëert some issues en situaties. Ik ken een accountant, ik ken een boekhouder, ik ken iemand, je personal secretaris of wat. I've created some deceptiveness. Het komt boven water. Nou, dat was heel veel onweten van welke richting ga je op. Voor sommigen van jullie. En het was created door een oude vuurmens. Deze oude vrouw. Deze oude vrouw is zeer deceptive. Als je hebt gezien, zij is in de omgekeerde positie. Nou, deze persoon kan een supervisor op de werkvloer of deze persoon kan gewoon iemand in je leven dat created deceptiveness around jou en created een raffle van effect around jou. Deze fire person have worked as je vijandschap voor heel lang. And now you bent successful overcome the deceptiveness that deze fire person have gedaan. Omdat deze fire person was je vijand en je had het niet geweten. Nou, in deze week heb je het uitgevonden. En je wordt successful over deze deceptive situatie dat is gespeeld. Beoordeling op een conflict komt uit. Dus daar is een huge conflict. Het kan een rechtszaak over een familie beoordeling. Conflict, een rechtszaak over een familie. Sommige van jullie een beoordeling over een weeskal persoon. Over some deceptiveness dat deze persoon heeft tegen een familie gedaan. Dus een groot beoordeling, maar deze beoordeling komt op met heel veel conflict. Sommige van jullie wil rust van deze conflict af. Het is een family conflict of ik heb mee te maken met de family. Dus wees voorzichtig wat het is. Ik zie dat sommige van jullie wil gewoon rust nemen. Omdat daar is gewoon toeval dat te veel conflicts in de family. En jij stept van weg en je wil gewoon rust in je lijf. Je wil gewoon niet meer daaraan. Je neemt rust. Sommige van jullie komen achter een deceptieve situatie met iemand dat je heeft
network, a netwerk, a deceptive network. This is een netwerk van vrienden of kennis. En je realiseert dat de mensen zijn zeer deceptive. Je maakt je zorgen over de vriendschap tussen u en de vrienden. Vanwege dat je realize dat deze persoon is terechtgekomen in some deceptive spel. Ben jij daar verantwoordelijk of zijn de mensen verantwoordelijk voor de deceptive speel? Maar ik zie dat this is deceptiveness met geld en deceptiveness met een netwerk van mensen, van vrienden. En je maakt jezelf erg veel zorgen hierover, omdat je wordt connect met deze mensen. En is gewoon dat je kent de mensen, maar je hebt niks mee daar te maken. Maar je wordt caught up in this deceptiveness. Okay. Now that was an issue with a house of issue bij je thuis. Voor jullie jonge mensen. 18 tot en met 45. There was some deceptiveness met the house of deceptiveness op the workfloor. Ik zie dat de cycle wordt beëindigd. There was heel veel leugens en deceptiveness over a house. Whatever that is gespeeld, there was heel veel leugens en deceptiveness over a house. There was heel veel informatie dat was gezegd over a house dat was niet waar. Whatever the conflicts en de situatie is, ik zie dat je komt achter de waarheid over een situatie. Nou, this can op de workfloor of this can bij je thuis. Maar whatever je zit zelf te onderzoeken wat precies is gebeurd. En met deze stier of deze persoon. Dus jullie jonge stier, je komt achter de waarheid over deceptiveness op een workfloor of in een bedrijf. En dat is best wel goed. Nou, sommige van jullie hadden echt zo'n zwaar emotional situatie dat je moet onder wegwerken. En in deze week, je krijgt het weg vanwege doordat je je zit te balance out your emotion. Dus er was heel veel emotionals situatie. En je eindelijk balance out je deze emotional situatie. En het creëert veel financial stability voor jou. En dat is best wel goed. Dus however, this issue and the situation is gespeeld. Ik zie nieuws over heel veel geld dat gaat binnenkomen. Dat gaat je helpen om je emotional unbalance in balance te brengen. Want sommige mensen, als ze geen geld hebben, en dat is arme mensen, als ze geen geld hebben, moet je niks tegen ze zeggen. En ik zie dat nieuws over onverwacht geld, this is like erfenis of geld dat je was niet op de hoogte komt naar je naartoe. Sommige van jullie gaat door je ouders of een vriend of zo spoelen. Je komt tegen een boek dat was geschreven, maar niet gepubliceerd. En je krijgt, als je gaat het boek publiceren, het wordt een heel succesvol boek. Dus sommige van jullie hebben een boek dat moet gepubliceerd worden. En zoals sommige van jullie denken, ja, moet ik het doen? Ja, je moet het best wel doen. Het wordt een groot succes. Sommige van jullie deze boek kunnen over de liefde tussen je opa, oma of over grootmensen dat je hebt gevonden, deze boeken. En het is een ja, publiceer het. So it says, je voorouders zeggen, weet je wat, we hebben het boek geschreven, we hadden niks daaraan gedaan. Je kan het publiceren, want het gaat je best wel succes even gaan nemen. En dat is best wel goed. Dus het is positief. Dus als je bent een schrijver en je hebt iets geschreven, een blog, een boek, publiceer het, want het gaat best wel goed. There is some emotional situatie in the weekend met je man, je vrouw of je partner. Maar het gaat zo snel op, oké? Ik zie dat jullie gaat even samen hier het uitpraten. En het wordt opgelost direct, oké? Dus het neemt niet over voor een week of een dag of zo. Ik zie informatie, some geheim dat je partner had gehouden.
komt uit. Het wordt zeer emotional. Maar je zegt, ja, weet je wat? We hebben alleen ons twee. We gaan het best wel redden. En ik zie dat een oplossing komt direct daarna. En dat is best wel goed. Want dames en heren, als je bent in een relatie, er is geen conflict tussen jou en je partner. Nou, er is geen liefde. Dat kan ik best wel zeggen. Ik heb kaart 1 en kaart 2. Kaart 1 zegt loop weg. Loop weg. Whatever de onhealthy, de ongezond issue, situatie je zit in, loop weg. Oké? Het is gewoon niet gezond voor jou. Het is beter dat je weglopen. Get some rust en ga even lopen. Ga even in de lucht lopen. Als je bent ziek, doe het raam open. Het is goed, je krijgt frisse lucht. Oké, ik ga echt niks zeggen over deze virus, echt. Ik ga het geen licht geven. Ik wil gewoon dat het weg is. Het duurt een paar maanden voordat we krijgen een vaccin. Dus ja, ik heb het ook mee te maken. Dus geniet daarvan. Ik ga het even zorgen dat ik kan meer dingen doen voor mensen. Zodat je van je vreed en je angst afkomen. Dus ik ga het even zien wat kan ik voor jullie doen. Maar doe de ram open. Oké, je hebt de frisse lucht binnen nodig. Doe de ram open. Ik hou van jullie. Echt. En ik zie je best wel volgende keer.